Een wel heel bijzondere motortocht terug uw provincie stiert op het programma. Meer dan 70 motors en een aantal trikes kwamen naar Ljouwert om de wens van de ongeneeslijk zieke Sietse van den Berg uit Ljouwert in vervulling in te laten. Ik kreeg vorige week zondag een aanvraag van een goede vriendin van ons dat er een man is die niet al te lang meer heeft. In principe, ja, hoe lang kan niemand zeggen natuurlijk. Deze man heeft ooit zelf motorrijder geweest en is door een zwaar ongeluk 4 operaties gekregen. En daarna eigenlijk nooit meer op een motor geweest. Daarna kreeg hij het slechte nieuws van kanker en zijn grote wens is om toch nog een keer een ritje te maken. Zo werd ik gebeld om een ritje te maken. Ik denk, nou, wat is er leuker om een aantal motorvrienden erbij te vragen. Nou, je ziet waar het toe resulteert. Het is voor mij enorm emotioneel. Ik heb zelf ook een gevecht gehad met een ziekte. Ik heb het gelukkig overleefd op dit moment. En dat maakt het voor mij extra speciaal. Ik denk dat er wel een traantje gelaten kan worden. Hij gaat ervan uit dat ik met een heel klein ploegje kom. Dat heb ik gezegd. Dus het is een verrassing natuurlijk dat er zo'n opkomst is. Ja, dat doet van overuit. Zelf al die motorrijden en vorig jaar motorongeluk van 4 operaties. Ja, en dan komt dit erachterbij. Darmkanker, dus nou ja, dan kan zelf geen motor meer rijden, zo'n schouder. Nou, en dan, dat ze dan dit organiseren, magnifiek. Ja. Wat toch niet is, doet je het zeggen? Ja, hier worden voor. En dan, dat is dan de traan sprong in de egen, dus ja, dat is iets magnifieks. Je ziet een peer om de hoeken komen en dan houdt het net weer op. Nee, dat is magnifiek. Dat had ik net verwacht, zo volle. Dus nee, hier ben ik echt blij mee. Geniet ervan. Door gek.